voor elke vraag die niet tot de volgende dag kan wachten, maar een patiënt niet levensbedreigd is. Dus nu te denken aan buikpijn, mogelijke breuk, pijn op de borst, ritmestoornissen waar mensen wel nog steeds bij bewustzijn zijn en niet levensbedreigd zijn. Eigenlijk het grootste gedeelte van de vraag is, kan hier gedekt worden? Het eerste kwartaal, wat dan zijn van 2021, geven we wel los, maar meer spoedzorg. Er is al een spoedzorg vanzelf in de Sionsberg, altijd, maar dat die binnen kantoorhoeren. Ja, en we zijn van dat maar natuurlijk uitbreiden worden. Dus het wordt nou op een jontijd om al hoeren. En in een nachtsituatie heb je gehad, dan is er minder verlet van. En in een weekend. Dus als mensen op elk moment dat er verlet is, ik ben te plakken in de Sionsberg. Dus het is een onderdeel van de totale keten. En we zien gewoon dat de vernieuwing in de keten, dat daar behoefte aan is. Nou, ook als je kijkt naar de beelden die naar de toekomst toe ook over Noordoost-Friesland komen. En wij vinden het belangrijk dat zorg op lange termijn ook in Noordoost-Friesland geborgd is. En daar past dit concept in onze ogen goed in. En vandaar dat wij dit van harte ondersteunen. We maken echt zin dat wij de mensen weer op het paard brengen richting de Sionsberg. En lieke goed als in het verliezen mensen mooi gebouwd hebben, letterlijk en figuurlijk, voor het verkeer van Russische dwarsjes om dit ziekenhuis te bouwen. Dat ze nou ook denken van, hé, ik heb wat, ik ga weer naar de Sionsberg daar. En op die manier mooi helpen, maar bouwen aan de Sionsberg.